Er bestaat een misvatting in de samenleving dat bedrijven die al een regeling hebben met betrekking tot ouderschapsverlof in financieel opzicht extra belast zullen worden na inwerkingtreding van de wet arbeidsbescherming gezin. Dat is absoluut niet het geval. De huidige afspraken tussen werkgever en zijn werknemers met betrekking tot de werkgevers en werk- en werknemersbijdrage voor doorbetaald zwangerschap en bevallingsverlof blijven van toepassing voor uiterlijk 3 jaar na de inwerkingtreding van de wet arbeidsbescherming gezin. De wet treedt in werking op 18 september 2019. De arbeidstip, een uitgave van de afdeling voorlichting van het ministerie van Arbeid.